Waar is hij dan? Waar is Kikke? Marion Visser, 30 jaar, nam titelkaarskier van het topkworbal en kreeg het 2 been. Maar zo'n dit seizoen is ze hielende weerom. Vliegen Wieke stier ze voor het eerst weer in de basis bij LDODK. Ja, dat het zo snel gaat en dat ik net dacht. Dat ik, eerste wedstrijd in het najaar, ik hier zelf iets had ik erom kries dat ik dan een beetje wedstrijdritme heb. Dan, daar ging ik dan voor. Maar ja, het gaat al sneller dan tocht. Marion werkt thuis, voor haarzelfs, dus geen reistijd. Maar toch is het sporten erbij vol rustdruk. En ja, dan ben ik wel eens momenten dat ik denk, waar ben ik aan begonnen? Want dan is het wel stresserig. Maar ja, dat zal toch bloeien. En eenmaal op de training en als ik er ben, dan is het altijd wel weer klaar. Visser maakte de opmars van LDODK mee. Ze speelden een haardrol in de historische promotie naar de Korfbal League in 2012. Ze wonnen door de haardklasse finale tegen Offo en LDODK gaat voor het eerst naar het hoogste niveau. Dat wie historie, ja. En dat wie ik super. Die hele beleving en sowieso maar de hele club. En dat wie een prachtige wedstrijd. Nou is het heel oors. Je hebt gewoon een paar hele goede spelers, internationals erbij. En je positie is ook oors. Dus de verwachtingen zijn oors. Correct league als LDODK had Visser grote ambitie. LDODK wil naar de top. Daarvoor moeten er 9 punten hellen worden. In Delft, zijn koprenner Fortuna. Ja, hij zei gewoon heel goed voorkomen met een hele sterke, lange meesken. Dus het wordt dreig, maar als wij gewoon ons niveau helden zoals snijn, dan gaan we gewoon voor de winst.